Mix Sranan Grow is een programma van het ministerie van Economische Zaken, Ondernemerschap en Technologische Innovatie. In deze aflevering wordt een ondernemer belicht. Het ministerie heeft de faciliterende rol in het bevorderen van ondernemerschap in Suriname. Middels dit programma wil het ministerie de gemeenschap motiveren om ondernemersgericht te denken en ondernemers stimuleren een stapje hoger op de ladder van bedrijvigheid te klimmen. Mijn naam is Aransa Brunswijk en mijn onderneming is Podosiri Bar. Het is een smoothie en zoals ik al zei, Podosiri Bar. En het bestaat al ongeveer 5 zoveel maanden, bijna 6 maanden. Zo, omdat ik al een paar jaar geleden Podosiri verkocht in het binnenland en toen was dat gestopt. En ja, ik zag op Instagram dat mensen die Podosiri boos verkopen en zo. Dus toen dacht ik, laat me dat proberen en die smoothies erbij. Ik heb verschillende smoothies. Ik heb fruitsmoothies. Ik heb Podosiri puur. Ik heb Podosiri mix. Dus van alles een beetje. Is niet waar. Podosiri is niet echt een product dat van de marrons komt, want het wordt ook in Brazilië geplant en verwerkt. Dus het is van iedereen. Ik maak die smoothies en die bowls met verschillende toppings en die mensen of veel mensen van Facebook vinden dat het niet zo gegeten moet worden of je zet geen suiker of zo. Bij ons kan je het eten hoe je wilt. Als je het met brood wil eten, met rijst, maakt niet uit. Maar ik probeer om de mensen bewust te maken van het is niet alleen voor een bepaalde bevolkingsgroep. Het is voor iedereen. Vooral op Facebook. In het begin wist ik niet hoe ik ermee moest omgaan. Want het was heel erg pijnlijk. Iets wat jij zelf hebt gecreëerd en mensen reageren zo negatief. Ik vond het niet leuk. Maar uiteindelijk heb ik die mensen gelaten. Er zijn veel meer mensen die ons supporten en het proberen dan de mensen die negatief praten. Ik heb heel veel nieuwe mensen leren kennen. Een heleboel mensen supporten me. Het gaat heel goed. In het begin hebben we heel veel promotie gedaan, tot nu toe ook. Dus ik denk dat dat ons ook heeft geholpen, die promotie. Het gaat heel goed. Ik zou nog een aantal filialen willen hebben, lokaal en internationaal. Dus overal waar Surinamers op vakantie zijn, dat we op vakantie gaan, dat we een locatie daar hebben. Natuurlijk niet alle landen, maar de meeste van die landen waar Surinamers op vakantie gaan, dat zou ik wel willen. Ik krijg meer klanten van buiten dan van de gym, maar het is toch een goede combinatie, want veel mensen, wanneer ze klaar zijn met trainen, willen ze direct iets eten of iets drinken wat gezond is. Dus ja, het is ook voordelig hier bij de gym. Podosiri is goed voor mensen met lage salie en het is natuurlijk, het is gezond, dus ik zou je aanraden om het niet elke dag te gebruiken, maar wel elke week. Het is goed voor je gezondheid. Het is er niet het hele jaar door, want een paar weken geleden of een maand geleden was het heel erg schaars. En het was een beetje duur en ik moest mijn prijzen aanpassen, want die mensen die voor me leveren, ze moesten ook hun prijzen verhogen. En ik moest dat ook doen. Dus ja, het was wel een beetje moeilijk een paar maanden terug. In 5 jaar zie ik mezelf, zoals ik al zei, lokaal en internationaal heb ik verschillende filialen. En iedereen weet wat Podosiri Bar inhoudt, wat we verkopen. Al ben je op Curaçao, je zit een Podosiri Bar, je weet direct van ik kan hier zo mijn Podosiri met kwak halen. We zijn al ingeschreven bij KKF, maar het ging wel een beetje moeilijk. Er moest een heleboel onderzoek gedaan worden. Ik vind persoonlijk dat het,
dat het wat sneller kon. Want als kleine ondernemer, als je zo lang moet wachten om geregistreerd te worden of ingeschreven te worden, dan is het een beetje lastig. Voor jonge ondernemers zou ik zeggen, geef niet op. Al als je een droom hebt en het lijkt onmogelijk, niemand gelooft in je, doe het gewoon. Geloof in jezelf. Als je support nodig hebt van je ouders, vraag dat. Je hoeft niet één keer te vragen. Vraag 10 keren als je dat moet, maar geef niet op.